Goedenavond, het is zondag 5 juli en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Hier op het voormalige terrein van de Naturistencamping in Vlissingen is afgelopen nacht een illegale houseparty gehouden, waar zo'n 100 mensen op af zijn gekomen. Toen de beveiliger rond 3 uur vannacht het feest opmerkte, is de politie ingeschakeld die vervolgens het terrein heeft ontruimd. Het merendeel van de feestgangers was dronken of onder invloed van drugs. Ondanks dat het feest op een afgesloten terrein plaatsvond en er geen 1,5 meter afstand werd gehouden, zijn er geen boetes uitgedeeld. Wel zijn de gegevens genoteerd van de meeste feestgangers en van de organisatoren. Mochten die laatste in de komende tijd nog een feest organiseren, dan is de kans groot dat ze dan wel een boete krijgen. Laat de politie in een reactie weten. Ja, gaaf. Ik vond het heel erg spannend. Gedeputeerde Anita Pijpelink heeft dit weekend voor het eerst gedoken en met eigen ogen de onderwaternatuur in het Grevelingenmeer bekeken. En dat deed ze op uitnodiging van de Onderwatersportbond, die de onderwaternatuur meer onder de aandacht wil brengen. We hebben natuurlijk heel veel aandacht voor vogeltjes en dat is goed. Maar er gebeurt juist ook heel veel onder die waterspiegel. En we laten dan graag zien wat daar precies gebeurt. Dus het gaat niet zozeer om de duiksport, maar het gaat vooral om de onderwaternatuur, de visjes en de plantjes die hier leven. De keuze voor het Grevelingenmeer maakte de Onderwatersportbond niet voor niks. Want de onderwaternatuur in het meer staat al jaren onder druk. Vooral in het diepere deel van het meer gaat het slecht. Hoewel Pijpelink zo diep niet is geweest, is de ernst haar nu nog wel duidelijker geworden. Ik begreep net van een ervaren duiker dat als je op het moment dat je daar komt, ja, dan zit je gewoon in zwarte soep. Ja, dat is natuurlijk wel heel erg slecht. En als je dan ziet hoeveel mensen binnen- en buitenland naar deze plekken in Zeeland komen om te komen duiken, omdat het zo bijzonder is, ja, dan moeten we wel behouden. De provincie is druk bezig met de voorbereidingen om het getijde weer terug te laten keren in de Grevelingen, uiterlijk in 2025. Zodat de natuur kan verbeteren en het gebied aantrekkelijk blijft voor duikers. Maar of Pijpelink nog een keer gaat duiken? Ik ga even hiervan bijkomen en mijn begeleider heel erg bedanken voor het geduld en de steun. Ja, oké, maar voorlopig nog even niet dus? Nee, voorlopig even weer beide benen op de grond. 5 juli, die datum staat ieder jaar in het teken van de Landelijke Zonnekijkdag. Ook in Middelburg, bij sterrenwacht Philippus Landsbergen, wordt daar aandacht aan besteed. En om die zon zo door een telescoop te zien, is een hele ervaring. Ja, hij is prachtig oranje. Ja, hij is mooi. Mooi van kleur. Zie je ook niet elke dag natuurlijk. Ik heb thuis geen telescoop, dus dat is fijn dat ik dat hier eventjes kan ervaren zo. Hoe vindt u dat om de zon zo te zien, mevrouw? Ja, ik vind het een wonderlijk iets. En vind je het mooi? Ja. Hij is vet. Vanmorgen was het voor de organisatie wel even billen knijpen, want door de bewolking leek het erop dat er helemaal geen zon te zien zou zijn. Je moet, als je dit soort dingen gaat organiseren, altijd moed houden. Kijk, als je het niet doet, weet je zeker dat je niks ziet. Zo simpel is het. En je ziet het, de zon komt erdoor en we kunnen echt genieten van een mooie zon. De dag wordt georganiseerd om onder de aandacht te brengen hoe belangrijk de zon voor de aarde is. En de organisatie hoopt dat de bezoekers na vandaag zijn bijgespijkerd. Zonder zon is er geen leven op aarde mogelijk. Zonder zon kunnen we het hier wel vergeten. En doet de zon raar, merken we daar hoe dan ook wat van op onze planeet. De loslopende kippen op industrieterrein Arnestein in Middelburg krijgen een nieuw onderkomen via Stichting Comité Dierennoodhulp uit Den Haag, die de dieren binnenkort komt halen. Zo wil de stichting voorkomen dat de dieren in de pan belanden of op een andere akelige manier aan hun einde komen. Een buurtbewoner had de kippen gratis aangeboden omdat ze last had van de dieren. Waar de kippen oorspronkelijk vandaan komen is niet bekend. Dat voetbalverenigingen samenwerken is niets nieuws, maar op Tolen hebben 3 clubs daar nog iets extra's aan toegevoegd. De voetbalclubs Smerdiek, SPS uit Poortvliet en Stavenisse kopen samen energie in en ook samen de kantine inkopen. En dat is noodzakelijk. Je hebt gewoon meer financiële middelen nodig. Komt meer druk, je hebt wat minder leden ook langzaam maar zeker. Dus die hebben gezegd van kunnen we dingen samen op een slimmere manier aanpakken. Je denkt dat je altijd zelf het beste doet. Ja, dat is natuurlijk niet waar. Ik bedoel, je kan altijd van anderen leren. En wij zijn een kleine vereniging, dus wij hopen mee te kunnen liften met de 2 andere grotere verenigingen. De eerste vruchten van de samenwerking worden al geplukt. Komend seizoen worden de jeugdelftallen van de verenigingen ook samengevoegd. Maar toch is van een fusie nog geen sprake. Dan speel je op het gemoed van je supporters en van je leden. Dus dat wordt op dit moment nog een heel moeilijk verhaal. Ik denk ook dat je als kleine vereniging of als
vereniging in een dorp gewoon je eigen identiteit zoveel mogelijk moet blijven bewaren. Alle 3 de verenigingen spelen in de 4e klasse van het zaterdagvoetbal. Maar als ze tegen elkaar spelen volgend seizoen, zal de rivaliteit onverminderd toch groot zijn. Op die ene zaterdag dat we hier thuis of uit tegen Stavenis of SPS spelen, dan zijn we even alleen voor de eigen club. En die willen we heel graag winnen. Maar goed, na de wedstrijd in de kantine komen we er samen prima uit. Een harde wind was het kenmerk van de dag. Af en toe was er zelfs windkracht 8 aan zee vanochtend. En alleen al van de golven werd je nat aan zee. Maar de zon brak uiteindelijk toch goed door en vanavond gaat de wind ook heel langzaam wat afnemen. Er blijft vannacht nog windkracht 3 tot 6 over. Vooral landinwaarts ga je dat dus merken. Opklaringen wisselen af met wolkenvelden en van zee kan nog een enkele bui komen. Bij minima rond 14 graden. En dan hebben we morgen windkracht 3 tot 5. Het is ook een stuk beter weer met veel mooie opklaringen. Een west- tot noordwestenwind en het is niet helemaal droog. Vooral landinwaarts is er in de middag kans op een lokale bui. En warm is het ook nog niet met maxima van 19 tot 21 graden. Dinsdag is eigenlijk een droge dag met een graad of 20 en flink wat zon erbij. In de loop van de woensdag en donderdag is er opnieuw kans op wat regen en is het meestal bewolkt. Maar er is op langere termijn ook wel wat goed nieuws, want volgend weekend lijkt het stabiel te zijn met redelijk wat zon en iets hogere temperaturen. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Wij zijn er morgen weer. Voor nu nog een fijne avond.